We zijn er in Maastricht. Hoi! En wie is het vandaag? Het is vandaag in de stad nog het rustiger. Dat is natuurlijk ook sinds hij zijn krachtkampioen niet meer is het overal het rustiger. Maar dat maakt niks uit, veel amuserend is toch wel. Heel leuk. Ja? Ja, Nou? heel leuk. Toch? Ja, je komt helemaal uit België naar Maastricht. Ja, keiver. Nee, 13 minuten. Ja, prima. We zijn al sinds 8:30 bezig. We zijn er. 8:30. Waar 8:30. waar kom je vandaan? Het best, boven Eindhoven. In de trein al een paar biertjes op, maar we zijn er nou. Je ziet het. En is het druk? Nee, Nou, dat valt nog best mee. Valt nog best mee. Het is heel rustig. 11 van 11 moet het maar stand houden, weet je toch? Als ze dat niet in stand houdt, dan gaat die ganse cultuur naar die kloten. Dus wij zijn vroeg aan pieken. Beter te vroeg dan te laat. Is het gezellig? Nu al wel, ja. Het wordt alleen maar beter. En had je het niet drukker verwacht in de stad? Jawel. Maar ja, we zijn van België, dus we weten niet hoe het is in Maastricht. En ik heb gehoord, Theers is getrouwd op de 11e van de 11e. Op de 11e van de 11e, om 11 voor 11. Vandaag 37 jaar geleden. Het is wel heel bijzonder, hè? En wie ging dat toen? Toen was eigenlijk nog niet zo gek van met de 11e. Er waren nog geen feesten, alle festiviteiten wat nu zien, waren daar nog niet. Maar omdat het dus zo eenmaal in de bloed zit van de familiehoed, hebben we toen toch bewust gekozen om op die dag te trouwen.